niet. Oh, is het niet recht begin niet? My mensen. It's your boy. It's your boy. It's your boy. Cerise Bakery Alright Review. guys, hoe is hier bij? Hoe is het mijn naam? Cerise Bakery. Vriendel. Als je hier opkomt voorbij die taxi-rink. Bij die bijenkorven. Bij die bijenkorven. Was het niet recht begin niet? My mensen. It's your boy. It's your boy. It's your boy. Sarah G. Bakery G. Zie je ooit met de Mr. Mayoke. Als je hem zo kijkt. Uit de Vienna binnen. Dat is hem lekker, jong. Zij het al half die ding met me. Hij moet zijn dingen al half. Kan niet die hele wagen, man. En eet mooi boys, alsjeblieft. Kom man daar. Als je betaalt voor die goed, zoveel. Die pepermuizen niet. Zoveel. Te Dit lief. is kwaaien, dat is die kwaaien. Kijk. Maak het. Hadden. Hulle moes pizza deeg gemaakt. Ja, maar kijk hier. Die pizza Misschien is die pizza. paaidier. Is paaidier duurder. Weet je wat dieren is? Maar het is 12 rand. Guys, deze, als je nou veel small chips hierbij koopt. Voor 15. Die jongens mag het werk. My mensen. Wordt een spicy sauces binnen. Waar is die doppie? Want die boys, die man knie zijn eigen dier. Ja. Yes. Dat zei het bij Sparige Week. Uit nou zijn eigen bezigheid begin. Paars ja. Mijn prooi is vals. Maar ik weet Maar niet zo- man die goed moet samen met daarin doen niet man. Maar Moet die type dier doen niet. Want je proeft niet rechtig die Vienna niet. nee, ik stem niet samen. Ik bijt ik dwars daar binnen met Vienna en met die kasie. Kou, dan kom je Vienna dier. Zo, say Andra. Kwai, zo, ik kan het Kijk goed. Mijn bro. Je proeft ja maar. Als dat piel weer. Zo, zeg Allemaal je, man. ik weet. Maar hij maakt vol. Nou, Hij je vol maakt als en voor 12 rand mee bro. cheese grillen, roll, paai is goed als. Maar de 25 rand voor betaald. Kijk hier. Had ik nou zo gelijk het als die 2 Vienna's in was. Rustig. Nou, en misschien Lambitter gemaakt en een sausje. nog kaas in. Sausje bij me. Ja, die bijt dan maar naar sausie en ook wist. Maar, kaas is er nu dal blij. Maar zo. Het is een beetje met een zoet smaak joh. Dan moet hem kwaai maken. Dat is die wat on top is nou. Oh, die is die saus wat naar boeren nou. Of die darlings maak maar, moet binnen ook zitten nou. Maar guys, kom check je onze plek uit. Ik ben die bijenkorven. Ja, gewoon je bent me niet zo. 12 rand mee bro. Oors is 3 man, wat is hij? Dat is 6 rand. Precies, een bijron is vol. Man, nou net te drinken als je zo dat. Je moet er weer, man. Mensen, dus je moet er weer. Kom, support. Hij werkt, hè? Support. Alles sausje, ja. Kijk hier, wat ik like, hij is droog hier. Oh, weet je, ik heb meer saus binnen en wist. Maar hij is vars. Maar hij is lekker. Als je wel eens met een honest food review video bij jou kan doen, praat met ons. Zoals ik zei, ik ga de deel. Niks peper, mouse, nothing. Ik heb het al gezegd. Ik kan van mij elke vrijdag een brood krijgen. Weet ik hoeveel brood ik koop in de avond. 10 en oud. Hoeveel heeft 10 niet? Mijn mensen. 7. Zie je wel eens veel. Ik ga nu naar 7. Als je nog extra saus binnen is met die beetslag laat je zo tap. 7 en 9. Reden waarom als je dat dicht nee. Zeg maar dat zo dingetjes, viennaatjes en zo klomp dicht. Zie je? Zo het maken meer meel of dicht, meer brood als wat het einding is. Maar als je zo 2 van die man eet, als je zit voor die dag. Maar zoek ze boys of mensen, support local. Sport local guys. Voor local, Salif, bakery. Over en out. Dan en dat is het. Voor een eet, voor een eet.